Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu van vandaag, zaterdag 30 augustus. Bij een brand in een boerderij bij Serenhoek is afgelopen nacht een persoon overleden. De brand ontstond rond 1:30 op de benedenverdieping aan de Nassauweg. De brandweer is uren bezig geweest met het blussen ervan. Pas om 4:15 vanmorgen kon het sein brandmeester worden gegeven. Het huis is volledig ingestort en er is echt niks meer van over. En ook de schuur naast het pand is zwaar beschadigd. De politie doet onderzoek naar de oorzaak van de brand. Uit cijfers van het kadaster blijkt dat vooral in Zeeland de afgelopen jaren nog volop gebouwd is bij de kust, ondanks afspraken dat juist in te perken. In 2017 werd in het kustpact afgesproken dat de Nederlandse kust niet op die van België moest gaan lijken en nieuwbouw dus moest worden beperkt. Maar van alle nieuwe bebouwing de afgelopen jaren staat 3/4 in onze provincie. Volgens de provincie is er sprake van zogenoemde pijplijnprojecten die nu eenmaal al voor de afspraken van 2017 in de planning zaten. Het is nu echt klaar met Panorama Walcheren. Het project met de hele grote schilderijen houdt op te bestaan, omdat er maar geen definitief onderkomen gevonden kan worden en ook de bezoekersaantallen steeds verder teruglopen. In oktober valt het doek definitief. En na vorige week in Middelburg is vanavond ook in Goes een fietstocht waarmee vrouwen symbolisch de nacht opeisen. Dat gebeurt naar aanleiding van de gewelddadige dood van de 17-jarige Lisa uit Abcoude vorige week. De actie in Goes wordt georganiseerd door vrouwen uit de gemeenteraad en iedereen wordt opgeroepen om mee te fietsen. Deze klanken zijn straks geschiedenis, want het Westkapelskoor stopt. En dat na bijna 105 jaar. Ik heb slecht geslapen. Ik zat er toch mee tussen. Het doet wel wat. Ik geef het grif toe. Het koor is beroemd en niet alleen in Zeeland, maar ook ver daarbuiten. Regelmatig verscheen het op tv en in films. De echte hoogtijdagen, toen het koor nog uitsluitend uit vrouwen bestond, liggen echter al lang achter ons. 52 dames was het hoogtepunt. Ja, prachtig. Het koor werd steeds kleiner. Begin deze eeuw werden daarom ook mannen toegelaten. Maar jaar na jaar slonk het aantal leden door vergrijzing. Nieuwe jonge zangers kwamen er niet meer bij. Ze willen niet meer elke week repeteren, ze willen niet meer in klederdracht, ze willen het gewoon niet meer. Vorige week werd dan ook de pijnlijke beslissing genomen. En gisteren kwamen ze al voor de allerlaatste keer samen. Het is mooi geweest. Met pijn in mijn hart, hoor. Nou ja, dit van zaak, maar geen keus. Het enige wat nu nog over is, zijn de herinneringen aan 104 jaar Westkapelskoor. Zo'n 100 fanatiekelingen zochten vandaag met hun metaaldetector naar gouden munten, kogels of andere juweeltjes uit de oudheid. En dat deden ze op dit weiland in Meliskerke. Ja, het is weer eens wat anders dan koeien in de wei, hè? Vandaag hebben we mensen in de wei. En dat worden ieder jaar steeds meer mensen. Want metaaldetectie zit in de lift. En tijdens deze 4e editie van Metaaldetectordag wordt natuurlijk van alles buitgemaakt. U heeft wat gevonden? Ik heb wat gevonden, ja, zeker. Dat klopt. Ik weet nog niet wat het is, maar dit is het in ieder geval. Het lijkt een bomscherfje of zo. Ik weet niet wat het is. Het is maar een kleintje, maar het is er in ieder geval een. Bent u nog op zoek naar een nieuwe hobby? Goed nieuws! Luctor @ Detector organiseert volgend jaar weer een gloednieuwe editie. Fietsmaatjes Walcheren is uitgebreid naar Oostzoeburg. De stichting heeft 4 duo-fietsen en neemt ouderen of mensen die zelf niet meer kunnen fietsen mee voor een rondje. Hey Bart, kom je fietsen? Ga je mee fietsen? Ja, ja? Ben je klaar ervoor? Nou, het is gezellig. Je kan niet meer lopen. Nou, ik kan nog wel lopen, maar ik kan niet meer fietsen. En de autorijden maak ik niet meer. Nee, dat gaat niet. Dus ik vind het ideaal dat zij iedere keer met mij gaat fietsen. Maar toch staan die duo-fietsen nog te vaak stil, vindt de stichting.
Er wordt al in Middelburg en Vlissingen gereden. En omdat Oost-Soeburg zich nu ook heeft aangesloten, zijn er meer vrijwilligers nodig. Nou, ik denk voor mensen die niet meer zelf ertoe in staat zijn, dat het ook een middel is dat ze gewoon naar buiten gaan, dat ze in beweging zijn en dat ze op een, lekker om hen heen kunnen kijken. Of we kunnen stoppen als Bart zegt, dat is mooi. Of als ik een kraampje tegenkom met plantjes, dan zeggen we, nu stoppen we even. Zo gaat dat eigenlijk. Een visje op de boulevard. Oh, of een visje op de boulevard. En waar gaan de fietsritjes allemaal naartoe? Oh, we zijn de vorige keer geweest. Rittem. Ja, we hebben daar op de camping daar in Rittem hebben nog wat gedronken. De zeedijk zo weer teruggegaan. En vorige keer zijn we de andere kant op gegaan. Ja, leuk hoor. Tweede divisie voetbal met Hoek in de gele shirts op bezoek bij Spakenburg. Een grootmacht in het amateurvoetbal. En die ploeg is in de beginfase in de aanval. Hier bij de tweebaal komt de bal bij Koen Westdorp. En hij zorgt voor de openingstreffer in het voordeel van Spakenburg. Maar Hoek zet door een hoekschop vlak voor de rust. En dan is het Wout en Engelsman die voor de gelijkmaker tekent. Hoek natuurlijk uitstekend begonnen aan het seizoen in de tweede divisie. Voor het eerst dat ze op dat niveau spelen. En in die tweede helft wordt Hoek toch al een beetje met de rug tegen de muur gedrukt. Dit is Dinsula, blijkbaar geen overtreding. En dan kan hij alleen op het doel van Spakenburg af. Dinsula niet zelfzuchtig afgeven op Timo Leibers. En dan is het 1-2 en lijkt Hoek ook voor de derde keer op rij te gaan winnen in de tweede divisie. Want in de blessuretijd gaat het hier nog mooier worden. Kevin Hebbeling voorbij de keeper. En ook hij is niet zelfzuchtig en gunt Dinsula de treffer. Hoek wint ook bij Spakenburg. Het wordt 1-3. Na de onweersbuien van afgelopen nacht kwam deze ochtend de zon goed tevoorschijn en hadden we brede opklaringen met droog weer. Maar in de loop van de dag kwam er ook af en toe wat bewolking en dat kwam zo nu en dan tot een enkel buitje, zoals hier op deze foto is te zien van de Zeelandbrug richting Zierikzee. Vanavond en vannacht hebben we veel bewolking en we krijgen perioden met lichte regen. Bij een matige zuidenwind zakt de temperatuur naar 14 tot 17 graden. En morgenochtend is het in eerste instantie ook nog bewolkt met nog een laatste bui. Maar overdag ziet het er allemaal geleidelijk beter uit. Er komt de zon tevoorschijn en krijgen we droog weer met maximumtemperaturen van 21 tot 23 graden. En daarbij een meest matige zuidwestenwind. Volgende week hebben we eerst nog vrij zonnig weer op maandag en dinsdag. Het wordt dan ongeveer 22 graden. Later in de week krijgen we te maken met veel en actieve regen- en onweersbuien. En tot zover het korte nieuws van deze zaterdag. Graag tot zometeen, dan het weekoverzicht.